Curtis heeft vandaag daar gespeeld. Hier, Gerard Galan. Ja, dit is voel je dan. Gelukkig, Gerard, al die boze oor geskiet. En Curtis verloor. Maak birthday, maak. Curtis denkt nou, hij is gevoel. Hij maakt dit daarvoor. Maak dit birthday doen ja. Vandaag niet, je komt met die nieuws. Eigenlijk, Gerard, je komt met die vier. Gerard, Nee, waar is jou niet? met die vier. Ik wil in de TV staan. Met die vier. Ik wil in de TV staan. Wat is die studio? Doe ze nog wat zien? Aan die studio, ik kan En niet. die vier. Ik ken die vier. Vanavond niet, zeg. Laten we niet hier aan te... Vanavond hier voor die oostbrengen aan te gereden. Ik dacht, het is regen. In die regen zie je ons dat daar bij zwak weer gaat wees. Want het kan bij storm, het kan bij wolken wees. Op die noordse westelijke kant zien ons daar baie volk in die lucht. En dit kan leiden in die veranderingen van seisoenen. En dit verleidt dat die pollen in die lucht verspreid. En die meeste beginnelsen nog ergens die met al bacteriën in de lucht. En die centrale, dat is niet 10 juni. Dat haal. En die haal wil niet vallen. Die haal wil niet vallen. En ik kan die twee staan met de wonden. Dit is een baie mooi woord voor die wonden. Maar nu, dit is al voor die weervoorzitters, zien hier morgen. Duidelijk, met die nummers gaan naar Die is terug, die is klaar. Hij komt een stuk op, komt er is tijd. Hoe is dat? This is rolling. Just for you. Fuck you, man. As a click advertising. Yes, I know. That one is now. Hey, the camera. It is rolling just for you. Very sorry for you. I'm very sorry for the think of this. This show on FCBC TV. Okay, new channel. What access? I like it. You know what's wrong? You know? Oh yeah. We have latest weather update for tomorrow. Cloudy. It's going to be very hot in Cape Town. Yes, bro. Cloudy. Cape Town, yes, this one is but no. It's cloudy. It's cloudy. Tomorrow. Tomorrow. So home. The Cape Town, yes. It's cloudy. Look here. So the line, so home tomorrow. Ignore. Cloudy. Cloudy in Cape Town. Tomorrow, the weather is so hot. My China and his other China. Yeah. They're busy. Yeah, it's so good, you know. Yeah, make everybody China cool. You know? There is a busy guy. He's a busy. Keep the camera. There we go. Today. Wat was die muziek? Wat was die muziek voor jou? In de muziek. Ik kan niet.
I love her, yeah, I love her. You love her like Papa? No. Yeah, I love her. Look at me, I'm so lazy, yeah, so fracking, yeah, I'm so Look at this guy, he is not over here in the car. Like a Kobe shot. Keiko like they know we shot, say like that to upside. Keiko like they my bro, say like them to suicide. Kiki may prove 5 for the feet on the car for the fight. Kiki take your bike and it's time to upside. You will never see happiness. I'll be good once again. There's a music video, bro. There's a music video, bro. I'll be good. Nee, you bent director. Zij die bij me zo weer waarom voor. Look at the sky standing over here with this bitch. Nee, die man zo kan je ook niet. Ik heb een Superman. He is Red Superman. Nee. Andere iets hij moet doen dat ik een vlog op jou. We gaan een vlog op jou. Met die beat slow motion. Ah, sorry. Met die beat slow motion. Matrix motion. Nog één nou als ik plat. Nog één nou als ik dan plat. Nog een als ik dan plat. Nog een. Nou is jou. Zo vaak gaan. Slow motion, bro. Dan heb je hem slat op tot die beat klaar, heb je hem slat. Nou, nog. Nou, kijk om, dit is nou kwaad. Kijk om met, nog één nou plat. Nou, kijk hem nog iets, is kwaad voor jou. Nee, schop hem in die koppen. Schop hem in die kop. Kijk om. Kijk om. Kijk om nou. Oké, dat is het bloed, kijk om. Vis kwaad, hem kwaad is. Ga nog met die beat, lekker slow motion met die beat. Nou staan. Kijk kwaad voor de camera. Kijk kwaad. Nou staan er op kwaad. Die movie is ook klaar. Die verdachte is er.